Ze hoopje, maar de tocht hield op de Helin van Roenderziek naar hertkwalen bij Frawley. Elke dag is er nog altijd een zo'n 50 vrouwen aan een hartkwalen, een hartfalen. En ja, dat moet even naar huis. Het is een tocht van haast 4000 kilometer. Alle dagen en nachten moet ze roeien. Ze denken daar tussen de 40 en 60 dagen uit het wan. Onboord kan de Frawley vertrouwen op de modernste apparatuur. We hebben zonnepanelen op het dak en ze laden 2 batterijen op. Dat kunnen we dan zien. We hebben hier een marifoon. We hebben hier een schakelpaneel voor alle voor de watermaker en lucht, verjochting en navigatielights, dat soort dingen. En nog een stukje voor de navigatie. Maar voordat het z'n is, moet er eerst nog een soort traind worden. Wij hebben onze agenda's lutsen en we hebben trainingsweekenden maken, afsprutsen met elkaar. En dat zal dan iedere keer 3 dagen achter elkaar. Dat we echt nog in de nacht roeien kunnen. En zo volle mogelijk real life op het wetter wezen kunnen. De Frawley heb ik nog een oordoel als eerste Frawley's team aan de orenkant komen.